Ben jij op zoek naar een speelmaatje dat net zoveel van magie houdt als jij? Ontdek in de magische wereld van de Magic Mixie Mixlings allerlei verrassingen en tover jouw nieuwe speelmaatje uit een magische ketel. Hocus pocus, Pilatus, pas, ik wou dat er een cadeautje was. In de magische wereld van de Magic Mixie Mixlings wachten 40 schattige speelmaatjes op jou om vriendjes te worden. Dat zijn Magic Mix, toch? Kijk hoe cool. En ik zie ook een knuffeltje wat erin zit. Deze speelmaatjes, de Mixlings, zijn ondeugende wezentjes en zitten verborgen in verschillende magische ketels. Ben jij klaar om je nieuwe Mixlingmaatje te verwelkomen? Oké. Kijk, ja, en er zit nog... Oh, kijk hoe schattig. Hier zijn alle poppetjes. Echt heel veel. Ja, echt heel En veel. het zijn allemaal verschillende kleuren. Raak met jouw magnetische glow-in-the-dark of pipettoverstaf één van de magische ketels aan. De speciale krachten van de toverstaf zullen dan jouw nieuwe speelmaatje onthullen. Maak hem open, maak hem open. Ik schrok. Hé, het is gebeurd, ja. Er zitten er 2 in. Wow. Oh, wat schattig. Dat is echt zo Oh, schattig. Ik heb Bollan. Ik hou zo glow in the dark van mij. Speelgoed is magisch. De Magic Mixies Mixlings lijn bevat 3 verschillende magische speelsets waar jij de Mixlings kan ontdekken met de bijbehorende toverstaf. 2 ketels. De magische mini-ketel bevat 1 Mixling en in de tik- en ontdekketel vind je maar liefst 2 Mixlingmaatjes. Naast de ketels is er ook het Magic Mixies Mixlings magische kasteel. Gebruik ook bij deze set een toverstaf en breng het kasteel tot leven. Oh, je kan het uitklappen. Tik met je toverstaf tegen de edelsteen boven de deur. En zie hoe het kasteel tot leven komt met bewegende muren en een toren die helemaal vanzelf omhoog gaat. Oh, dan moet je mensen... Wow. Wow. Cool. Oh, Dat is heel cool. Het magische kasteel bevat een kristallen bol, magisch bed, een tafel en stoel. Daarnaast vind je in het magische kasteel 1 Mixling. Ga met deze en al jouw andere Mixling vriendjes op avontuur in het magische kasteel en beleef de mooiste avonturen. Abonneer je op ons YouTube kanaal en ontdek alles over het nieuwste en meest populaire speelgoed. Kom langs in een van onze winkels of ga naar intertoys.nl voor nog meer speelgoed en games.